Voor het project Hulde aan de horizon kon mensen haar mooiste foto van de horizon insturen. Omroep Friesland gaat op zoek naar de verhalen achter die foto's. Joert het verhaal achter deze foto maken bij Starem toch Saskia Corré. De camera loopt Saskia altijd naar het IJsselmeer. Vanwege de wolken, het wetter, het lucht. Maar als er kruiend ijs is, dan is ze helemaal niet meer te horen. Dat natuurgeweld wat daarbij vrijkomt, vind ik fantastisch. Hoe de ijsplaten oorlijk kwam erheen komen zonder moeite wisten de dijk op treun. Had geen enkele invloed meer op, zo sterk is het. En ik vind het een fantastisch fenomeen. Het is prachtig. En vooral met deze loften hier op dit plek waar we nu binnen. Ja, ik ken het oost, ik vind het geweldig. En elke keer loopt het me hier weer heen. Of we nou komend hier weer kruiend ijs krijgen, ben ik er weer bij. Wist wel eens Delke Noffelen bij die stien? Jawel. Jawel, dat is ook wel eens gebeurd. Maar goed, een aantal jaren waarom had ik hier zitten. En toen werd het gloepende koud. Toen had ik hier een hele middag, ik denk van 1 tot 5 zitten te fotograferen. Nou, ik heb geen hand meer roeren. Maar ik denk, het zilpe foto, hoe dan ook. Dus ik kan er ook alles voor. En ik lei, als het ware, ze wat tussen de ijskatsen in om mooie macrofoto's te krijgen van die dikke ijsplaten. Dat is best bloedfanatiek. Ja, echt. Een uit de hand gelopen hobby, zeiden ze dan. Ja.